Ik ben deze box aan het verven voor onze baby. Een kindje dat heel erg welkom is. En terwijl ik hiermee bezig ben, moest ik denken aan een bijzonder verhaal uit Amerika. Een draagmoeder die kreeg namelijk te horen dat de baby die zij droeg een ernstige hartafwijking had. De wensouders die wilden dat ze abortus zou plegen. Maar zij weigerde. Ze zei, dit kind verdient een kans op leven. Wij van Kies Leven zijn niet voor draagmoederschap. Wij geloven dat het veel ethische vragen en risico's met zich meebrengt. Maar als er eenmaal een kindje groeit, mag het leven van het kind nooit afhankelijk zijn van de wensen of de verwachtingen van volwassenen. Ook als de ouders vinden dat hun kindje niet gezond genoeg is, of als het anders is dan ze hadden gehoopt, of als het niet voldoet aan het beeld dat ze voor ogen hadden. Het blijft een kind. En een kind hoeft niet perfect te zijn om het recht te hebben op leven. Ieder kind verdient een kans op leven.